Hoi, ben van Arem. Ik ben hier. Maar je moet op je plaksteen blowen, hè? Ja? Ik heb heel goed nice. Ik moet wel zeggen, ik heb supergoed nice. Ik weet waar Sinterklaas tijdelijk wennet in Arem. Ik weet waar het Pieterhuis zit. Ja. Hé, meisje van Heer, wat leuk dat je er ook binnen. Ja, wij maken hier elke keer het Sinterklaasjournaal. En Dr. Jere, ons cameraman Tiemen. En er zijn elke keer gekke verhalen. Van het hier ik weer Sinterklaas, ja, wordt wat ouder vanzelf. Die dacht van, ik moet maar een huis hebben hier in Arem. Nou, daar ben ze nou op ziek gegaan. Ziegends komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons in Nico. Hoe is dit voor jou, filmopnames? Ja, dit is op zich wel mooi. Nou, dat maakt je net zo vaak mooi, zulks. En dat in Arem? Ja, en ik nog in Arem, ja. Dat is helemaal mooi. Wat voor dorp is dit? Dit is een heel mooi dorp. Ja? Ja, zeker. Ja, je bent hier een heleboel bij. Ja. En ik wil leven ben. Vanzelfs, alle bij wil leven. Ja? Ja. Oh. Dat verhinnen we dat net samen. Dat is nooit enorm in natuurlijk. Geen film en tik-tak, wat is dat? Tik en tube of zo. Ja. Ja, dat is we toch wel heel mooi. Dat vinden wij prachtig. Ja, dat is... Ja, dat is, het is even wen, maar het is, uiteindelijk is het prachtig om te doen, hè, van de benen, ja. Je moet komen, de been was hier op je. Je bent verslipt. Versleept. Meneer Bonne. Het is een maar jouw twaan. Jouw twaan? We hebben u versleept! De beste haatpiet, toch? Ja, ja. Ja, ja. En wat is het dan precies, de haatpiet? Nou, ik ben eigenlijk alles regelen, hè. Daar komt het op deeltje. Die jongen door hun best, maar hij is niet wezen net zo vol jongen. Maar goed, je kunt er niet zonder. Hè. Ik ben altijd van die dingen, nou ja, dat kan beter even nog wat maar letten. Maar in de regeltje, de grote lijn, die zet ik uit. Ja. En dat gaat altijd goed. Dat gaat wel hartstikke goed, ja. Kijk in de hoofdpiet! Die doen de wekker zetten! Die slipt nog! Prachtig roer. Mooi grut. Het gaat net al even goed, heb ik het idee, of wel? Nou, nee, dat is, het rent al wat mis natuurlijk. Maar goed, uiteindelijk dan komt het wel weer goed. Maar ja, het kan het soms even wat zwier. We doen alles best, maar ja, dat is net altijd een goed genoeg. Dus ja, dat heb je dan wel. Hè. Hoe is dit nou voor een cameraman om dit te doen? Nou, dat is een hele eer als je van Sinterklaas moet werk maaien. Ja? Ja, tuurlijk. Als je iets kiezen maaien als cameraman is dat natuurlijk wel van Sinterklaas en dat bij de band brengen natuurlijk. Oh, ja. De band op een hicht brengen van alle gebeurtenissen van Sinterklaas. Ja. Dus elke keer weer een feestje eigenlijk. En krijg je dan ook wat meer in die school? Hoe liep dit? Nou, dat hoop ik altijd wel. Dat ging altijd wel vanuit, maar dat nooit dan nog niet net... Nee? Nee. Het is net beleren in de maaien. Nee, ja, maar ja, dit is al leuk. Ik mag Sinterklaas Jeddesje vaak als de band. Nou, dat is al een privilege natuurlijk. Dus, Dit is een speciaal huisje dan, hè? Van, Ben kan hier komen. De band kan hier komen, ja. En wanneer is dat? Weet je hoe dat zo? Nee, dat weet ik zo net. Oh. Nee. Dan moeten we dat even aan Bonne vragen. Dan moeten we even aan Bonne vragen, die weet dat vast. Dat is op 26 november en op 29 november hier van 12 tot 4. Van jong en oud. Het wordt een drukke tiert, hè, voor je hem, toch? Ach man, ja. Ik wil wel leuk, hè. Ik wil wel leuk, maar wat is druk. Ja, nee, het is... valt net bij, hè. Heel veel mensen zeggen van, hoe heim dat alweer dan daar en dan daar, ja. Maar goed, de rest van die kun je weer mooi op stroom lezen. Dus dat scheelt dan. Hè. Het is even knallen, een paar liedje mannen en dan kunnen we naar Spanje. Nou? Sinterklaas! Dat is Sinterklaas. We moeten Sinterklaas wekken, maatje. Ja. Sinterklaas. Zo, kom hier, me. De best in de laat zien. Ja! Nou, kom op dan. Ja.